De boerenkoeien en de Galloway-runderen hebben we achter ons gelaten en nu richten we ons op de kleinere grazers, de schapen. Ze bestrijken een groot gedeelte van landgoed De Hamert in Wellerlooy en zorgen met hun gegraas voor een mooie hei. Daarbij maken ze ruimte voor bijzondere plantjes. Welk bewijs zien we hier, behalve dan de keutels, dat de schapen hier geweest zijn? Ja, je ziet hier mooi de graspollen, die zijn helemaal kort gevreten. En dan staat er weer open ruimte. En wat we hier dan willen is dat de hei weer meer kans krijgt. Want die graspollen die kunnen echt zo hoog worden. En de hei is ook een stuk lager, dan zien we al de eerste heiden bloeien weer. Ja. Dus die kan een mooi zaad zetten en hopen dat over een jaar of 2 jaar dat hier weer meer hei tussen staat. Meer paars. Meer paars. Dus de bramen wat korter, het gras wat korter. Dan krijgt de hei weer een kans om zich te ontwikkelen. De hei ligt er prachtig bij. Ja, klopt. 3 droge jaren gehad, dus de hei heeft flink wat klappen gekregen. Maar nou dit seizoen veel regen gehad. En ja, dus je ziet en ruikt dat die bloeit. Historisch gezien is het een begraasd landschap. En zo blijft de heide in stand. En dat doen we hier met de Kempische heideschapen. Neska, come here. That'll do. Lie down. Nessie, lie down. Stay there. Ze lijken erg rustig, hè? Ja. Hoe komt het? Ze zijn op het moment erg rustig, want ze hebben de komende 2-3 uur eigenlijk al gegeten. Dan worden ze wat rustiger en dan maken ze zich klaar om te gaan herkauwen. Ja. Over een 3 kwartier, een klein uurtje, dan krijgen ze weer honger en dan gaan ze weer langzaam aan de loop. En met de honden stuur ik waar ik ze wil eten. Nessie, come away. Come away. Nessie, come by. Nessie, come by. Come by. Come by. Weet ze precies wat ze moeten eten? Ja, eigenlijk wel. Ook al staan schapen er ook wel bekend om dat ze ook giftige planten kunnen eten. En daar moet ik zelf dan voor opletten. Maar heel vaak is het, als er maar wat in de maag ligt, kunnen ze veel hebben, zeg ik altijd. Hoeveel schaapjes heb je? Hoeveel denkt u dat het er zijn? Dat vind ik altijd leuk om te vragen. 125? Het zijn er 100 meer, 227. Oké. Oh, die andere 100 staan achter de... Ja, daar lijkt het wel op, ja. Oké. Dit is al het plantje van de natte hei. Bart, dit is het effect van het begrazen, zeg je? Klopt. Begrazen zorgt voor variatie. Dus open plekjes en wat meer dichte plekjes hier aan de zijkant. En vooral kleine plantjes, die hebben licht nodig. En dit is een mooi voorbeeld ervan. De klokjesgentiaan. Mooie blauwe kleur. Die staat precies hier op het paadje waar de grazers lopen. Omdat die grazen een beetje kort. En daar vindt hij zijn plekje. Hier staat nog een bijzonder plantje, is de zonnedauw. Dat is een klein vleesetend plantje. Niet met de vinger erin, hè? Ja. Ook precies in het loopspoor van de grazers. En die weten precies waar ze moeten lopen, die grazers? Ja, die hebben een favoriete route hebben ze eigenlijk. En waar ze dan vaker komen, krijg je dus echt die paadjes. Met het begrazingseffect. Zoals gezegd wordt de natuur in heel Limburg begraasd. In de wei, op de hei, langs het water en zelfs in de mergelgroeves. Straks duiken we Zuid-Limburg in en dalen we af in groeve Het Rood waar geiten grazen.